Het hartmonitor gaf een lang hoog pijpengeluid dat me het bloed in de aderen deed stallen. Voor een ogenblik, dat voelde als een openheid, stopte mijn hart, daar in dat ziekenhuisbed, waar ik al 3 weken lag, omringd door bijzen en draden, die mij in leven hielden. De verpleegster rende de kamer binnen, de artsen raakten in paniek. En ik observeerde alles van bovenaf, alsof mijn ziel zich van mijn lichaam had losgemaakt en de hele scène kon zien ontvouwen. Op dat moment van bijna dood besefte ik hoeveel ik de enige echt belangrijke zaak had verwaarloosd, mijn eigen leven. Els, mijn lieve schoondochter, hield mijn hand vast met wanhopige kracht, tranen stroomden over haar wangen als rivieren van verdriet. Laat mij niet alleen, moeder, snikte zij. Alstublieft, laat mij niet alleen. En toen ik die woorden hoorde, begon mijn hart weer te kloppen, alsof het een reden had gevonden om door te vechten. Het geluid van de monitor keerde terug naar zijn onregelmatige, maar levende ritme. Ik leefde, maar hoe lang nog? Die verschrikkelijke scène deed me teruggaan in de tijd, elk moment herinnerend dat mij hierheen had gebracht. Ik ben altijd een sterke vrouw geweest, van het type dat de wereld op haar schouders draagt, zonder te klagen. Al sinds mijn jeugd had ik geleerd dat huilen zwakte was en dat een echte vrouw nooit kwetsbaarheid toonde. Ik verloor mijn moeder toen ik 12 was en mijn vader, een stoere boer uit de Achterhoek, voedde mij op met de hardheid van iemand die niet goed om kon gaan met emoties. Een vrouw moet sterk zijn, herhaalde hij altijd. Het leven vergeeft zwakkelingen niet. Op mijn 19e trouwde ik met Jan, een hardwerkende man die mij een waardig leven beloofde. En hij hield zijn belofte, maar de prijs was hoog voor ons allemaal. Hij werkte van zonsopgang tot zonsondergang op de boerderij, terwijl ik voor het huishouden, de kinderen en het boerenwerk zorgde. 5 kinderen om op te voeden, en elk van hen vroeg een andere versie van mij, geduldige moeder, verpleegster in tijden van ziekte, leerkracht bij de huiswerk, raadgever bij liefdesverdriet. Jan stierf aan een hartaanval op 52-jarige leeftijd, net toen de kinderen het meest op onze begeleiding aangewezen waren. De oudste was pas 17 en de jongste, mijn kleine Marieke, was nog geen 8. Ineens stond ik er alleen voor, met de verantwoordelijkheid om 5 kinderen te onderhouden en op te voeden op een boerderij die zonder de leiding van hun vader begon te verkommeren. Toen ontdekte ik een kracht die ik niet wist dat ik bezat. Ik stond om 4 uur 's ochtends op om de koeien te melken, verzorgde de moestuin, verkocht kaas en groenten in het dorp en wist toch aanwezig te zijn bij alle schoolvergaderingen, diploma-uitreikingen en belangrijke momenten van mijn kinderen. Ik liet ze nooit iets tekort komen, hoewel ik zelf vaak zonder avondeten naar bed ging om ervoor te zorgen dat zij genoeg te eten hadden. De jaren vlogen voorbij als een waas van onvermoeibaar werk en absolute toewijding. Mijn kinderen groeiden op, studeerden af, trouwden en ik bleef daar, op dezelfde boerderij, voor alles en iedereen zorgend. Toen de kleinkinderen kwamen, nam ik ook de rol van opa-soma op me, degene die altijd beschikbaar was om op de kinderen te passen als hun ouders moesten werken of weg waren. Els was de eerste schoondochter die bij het gezin kwam, getrouwd met mijn oudste zoon, Rick. Van meet af aan probeerde ze zich met me te verbinden, maar ik hield wat afstand. Niet uit kwaadheid, maar omdat ik zo gewend was alles alleen op te lossen, dat ik hulp of genegenheid niet kon accepteren. Els was anders dan de andere schoondochters die later kwamen, gevoeliger, aandachtiger, volhardender in haar pogingen om voor me te zorgen. Moeder, u moet naar de dokter, drong ze altijd aan als ze mij hoorde, hoesten of over pijn klaagde. Die pijn op de borst is niet normaal. Maar ik vond altijd wel een excuus. Ik had te veel werk, de kleinkinderen hadden me nodig, de doktersbezoeken waren duur en onnodig. Het is niets, antwoordde ik met die koppigheid die mijn handelsmerk was geworden. Ik ben sterk als een os. De waarheid is dat ik in de loop der jaren had geleerd mijn eigen lichaam te negeren.
De pijn op de borst, die begon als incidentele steken, werd frequenter en intenser. De vermoeidheid, die ik eerst aan overwerk toeschreef, overmeesterde mezelf tijdens rustmomenten. Maar ik bleef doen alsof alles goed was, alsof het toegeven van zwakte en verraad was aan de principes waarmee ik was opgevoed. Mijn andere kinderen probeerden me ook over te halen om medische hulp te zoeken, maar op een oppervlakkigere manier. Rick maakte vage opmerkingen over mijn gezondheid, maar raakte al snel afgeleid door zijn eigen problemen. Marieke, de jongste, was altijd wat egoïstischer en verscheen alleen als ze geld nodig had of iemand om voor de kinderen te zorgen. Carlos en Miguel, de middelsten, waren lief, maar afstandelijk, elk verdiept in hun eigen drukke leven in de stad. Els was anders, zij observeerde mijn bewegingen, merkte op wanneer ik aarzelde, voordat ik een trap opliep, zag het koude zweet, dat soms zonder aanwijsbare reden op mijn voorhoofd stond. Zij zag wat de anderen niet wilden zien, of misschien niet wisten hoe ze het moesten zien. En het was die aandacht van haar, die mijn leven letterlijk heeft gered. Op die noodlottige zaterdagmorgen kwam Els met een vastberadenheid die ik nog nooit eerder had gezien. Moeder, we gaan naar het ziekenhuis. Nu, het was geen verzoek, het was een vriendelijk maar stevig bevel. Het is gewoon een routineonderzoek, zei ze, maar haar ogen zeiden iets anders. Er was een urgentie en bezorgdheid die ze voor mijn bestwil probeerde te verbergen. Onderweg naar het ziekenhuis, zittend op de passagiersstoel van haar auto, voelde ik voor het eerst in tientallen jaren dat ik de situatie niet onder controle had. Els reed in stilte, haar handen stevig op het stuur, maar ik zag de spanning in haar schouders. Ik probeerde een gesprek aan te knopen over de kleinkinderen, over het weer, over alles wat die zware sfeer zou kunnen verlichten, maar ze antwoordde alleen met monosyllaben. Het ziekenhuis. Het was in de receptie van het ziekenhuis dat de realiteit me als een bom insloeg. De balie-medewerkster gaf me een armbandje voor opname, geen voor een consult, maar er moet wel een vergissing zijn, protesteerde ik. Els aankijkend voor een verklaring. Ze keek weg en op dat moment begreep ik dat er geen vergissing was. Ze wist iets wat ik niet wist, of erger, ze wist iets wat ik weigerde te accepteren. In de lift pakte Els mijn hand vast, met een kracht die louder sprak dan woorden. Ik voelde de vertrouwde warmte van haar vingers in de mijne, maar ook een angst die ze probeerde te onderdrukken. Els, wat is er aan de hand? Vroeg ik, mijn stem zwakker dan ik wilde. Ze keek me aan met die ogen vol met ingehouden tranen en zei eenvoudig, u komt er wel doorheen, moeder, dat beloof ik. De ziekenhuiskamer werd mijn nieuwe realiteit. Witte muren, de geur van ontsmettingsmiddel en een stilte die alleen werd verbroken door het constante piepen van de monitoren. Dokter de Vries, de cardioloog, was een vriendelijke man, maar zijn ogen droegen de ernst van iemand die al veel gevallen als het mijne had gezien. Mevrouw de Graaf, zei hij, naast het bed gaan zitten. De onderzoeken tonen een ernstige cardiomyopathie aan. Uw hart werkt op slechts 30% van zijn capaciteit. De woorden echoen in de kamer als stenen die in een diepe put vallen. Cardiomyopathie, hart dat op 30% werkt. Opname noodzakelijk. Levensgevaar, elke medische term was als een vonnis, en ik altijd zo sterk, voelde me voor het eerst in decennia klein en kwetsbaar. Els is de eerste paar dagen geen moment van mijn zeden geweken. Ze sliep in de ongemakkelijke stoel op de kamer, at de ziekenhuishapjes en verzorgde me alsof ik haar eigen moeder was. Dat raakte me diep, want ik wist dat ze haar eigen gezin had, haar werk, haar leven, maar ze koos ervoor om bij me te blijven. Het was tijdens een van die lange nachten in het ziekenhuis dat Els me de waarheid vertelde, die alles zou veranderen. Moeder, zei ze, haar stem trillend van emotie, ik ben 3 maanden geleden naar dokter de Vries gegaan. Mijn al verzwakte hart leek even stil te staan. Hoezo? Vroeg ik, hoewel ik diep van binnen het antwoord al wist. U had al lange tijd symptomen,
En ik kon niet langer doen alsof ik het niet zag. Els legde uit dat ze alle signalen had genoteerd. De momenten dat ik even moest rusten tijdens simpele activiteiten. De bleekheid die mijn gezicht overnam als ze dacht dat niemand keek. De droge hoest die altijd opkwam als ik ging liggen. Ze had op internet gezocht, met een vriendin verpleegster gesproken en was tot de conclusie gekomen dat ik dringend medische hulp nodig had. Maar waarom heb je me niets verteld? Vroeg ik, een mix van dankbaarheid en verontwaardiging voelend. Omdat u het nooit zou hebben geaccepteerd, antwoordde ze, met een pijnlijke eerlijkheid. U bent altijd zo sterk, zo onafhankelijk geweest, dat ik wist dat de enige manier om u tot hulp te laten zoeken was, door u te misleiden. Op dat moment begreep ik de omvang van Els' liefde voor me. Ze had onze relatie, mijn vertrouwen, op het spel gezet om mijn leven te redden. Ze had maandenlang geobserveerd, zich zorgen gemaakt, gepland, alles in stilte, omdat ze wist dat het de enige manier was om me te helpen. En het meest indrukwekkende, ze had dat gedaan terwijl mijn eigen kinderen, afgeleid door hun eigen levens, mijn gezondheidstoestand niet eens opmerkten. De dagen in het ziekenhuis werden weken, en gedurende die periode kon ik de ware gezichten van de mensen om me heen observeren. Marieke kwam slechts 1 keer, voornamelijk bezorgd over of ik een testament had gemaakt en of de boerderij veilig was. Rick kwam af en toe, altijd gehaast, pratend over zaken, zelfs op de kamer. Carlos en Miguel wisselden elkaar FB de bezoeken, maar haastten zich altijd om te vertrekken. Els was daarentegen altijd aanwezig. Ze bracht me boeken om te lezen, praatte over verschillende onderwerpen om me af te leiden, verzorgde mijn haar toen ik daar zelf geen kracht meer voor had. Ze maakte die koude ziekenhuiskamer een meer menselijke, meer gastvrije plek. En door die stille toewijding te observeren, besefte ik hoeveel ik haar in de loop der jaren onrecht had aangedaan. Tijdens een van de consulten met dokter De Vries onthulde hij iets dat mijn perspectief op de situatie volledig veranderde. Mevrouw de Graaf, zei hij, uw schoondochter heeft 3 maanden geleden contact met mij opgenomen, omdat ze wanhopig was. Ze zei dat u voor haar als een moeder was en dat ze het niet zou kunnen verdragen u door koppigheid te zien sterven. Zijn woorden troffen mij als een bliksemschicht. Dokter De Vries vervolgde, ze bracht gedetailleerde aantekeningen over uw symptomen, video's die ze stiekem had opgenomen, waarop uw kortademigheid te zien was, en ze had zelfs een bloedmonster voor onderzoek weten te bemachtigen. Ik was geschokt. Hoe heeft ze aan een bloedmonster kunnen komen? Vroeg ik ongelovig. Weet u nog die snede die u een paar maanden geleden in de keuken opliep? Ze heeft het doek met het bloed bewaard en ter analyse aangeboden. De onthulling maakte me sprakeloos. Els was slimmer en vastberadener geweest dan ik ooit had kunnen bedenken. Ze had een manier gevonden om voor me te zorgen, zelfs toen ik weigerde verzorgd te worden. En het meest indrukwekkende, ze had het allemaal alleen uit liefde gedaan, zonder iets terug te verwachten. Op dat moment besloot ik mijn kinderen met de situatie te confronteren. Tijdens een van de zeldzame bezoeken waarbij ze allemaal op de kamer waren, besloot ik duidelijk te zeggen wat er aan de hand was. Jullie weten dat Els mijn leven heeft gered, vroeg ik, hen allen in de ogen kijkend. Terwijl jullie te druk waren om te merken dat ik aan het sterven was, observeerde zij elk detail, elk symptoom, elk teken dat ik hulp nodig had. Marieke probeerde zich te verdedigen door te zeggen dat ze niets van geneeskunde afwist. Rick beweerde dat ik altijd sterk en gezond was overgekomen. Carlos en Miguel hielden zwijgend hun hoofd gebogen. Maar de waarheid lag er bloot en ongenadig. Ze hadden als kinderen gefaald, terwijl mijn schoondochter meer een dochter was geweest dan wie ook. Els probeerde de situatie te verzachten, maar ik liet het niet toe. Nee, Els, ze moeten dit horen. Ik keek elk van mijn kinderen aan en zei: jullie zijn opgegroeid met het idee dat ik onkwetsbaar was, dat ik altijd beschikbaar en sterk zou zijn. Maar jullie hebben nooit beseft dat ik ook gewoon een mens ben, dat ik ook zorg en aandacht nodig heb. De woorden stroomden als een waterval van jarenlang verzwegen waarheden. Ik vertelde over alle keren dat ik hulp nodig had,
maar het niet vroeg omdat ik niemand wilde lastigvallen, over alle pijnen die ik verborgen hield, om zich geen zorgen te maken, over alle momenten waarop ik mij alleen voelde, zelfs omringd door mijn familie. En terwijl ik sprak, zag ik de schok en schuld over de gezichten van mijn kinderen spoelen. Het was Els die de zware stilte in de kamer verbrak. Moeder, zei ze, naderend tot het bed, u zult dit nooit meer alleen hoeven doormaken, dat beloof ik. En op dat moment kijkend naar die vrouw, die meer dochter dan schoondochter was geworden, voelde ik een diepe transformatie in me plaatsvinden. Ik besefte dat ik mijn hele leven sterk was geweest voor anderen, maar nooit had geleerd om kwetsbaar te zijn, om zorg te aanvaarden, om toe te laten dat iemand voor me zorgde. Els leerde mij dat hulp accepteren geen teken van zwakte is, maar van wijsheid. Dat toestaan dat iemand je volledig lief heeft, inclusief je zwakheden, en daad van moed is. Gedurende de weken daarna in het ziekenhuis observeerde ik een geleidelijke verandering in het gedrag van mijn kinderen. Rick kwam vaker langs, altijd met bloemen of kleine cadeautjes. Marieke deed zichtbaar haar best om meer aanwezig en minder belangstellend te zijn. Carlos en Miguel organiseerden een bezoeksma, zodat ik nooit alleen hoefde te zijn. Maar het was Els die constant bleef, die haar manier van zorgen nooit veranderde. En door die constantie observeerde ik iets fundamenteels. Ware liefde heeft geen crisis nodig om zich te manifesteren. Het is aanwezig in de kleine dagelijkse gebaren, in de stille aandacht, in de zorg die onafhankelijk is van erkenning. Als u deze geschiedenis volgt en u zich identificeert met de reis van herontdekking en transformatie die ik doormaak, weet dan dat er nog veel meer verhalen, zoals dit zijn die uw hart kunnen raken en belangrijke reflecties voor uw leven kunnen brengen. Ik nodig u uit om u in te schrijven op ons kanaal, om verhalen te blijven ontvangen over familierelaties, overwinning en de kracht die we vinden in de moeilijkste momenten. Toen ik na een maand opname en diverse behandelingen eindelijk uit het ziekenhuis werd ontslagen, was ik een totaal ander persoon. Niet alleen fysiek, met een beter functionerend hart dankzij medicijnen en behandelingen, maar vooral emotioneel. Ik had geleerd om elke hartslag, elke ademhaling, elk moment van leven te waarderen dat mij was teruggegeven. Els bleef mijn constante gezelschap tijdens mijn herstel thuis. Ze verhuisde tijdelijk naar de boerderij en nam haar eigen dochters mee, zodat ze hun oma beter konden leren kennen, die ze bijna verloren waren. Het was een periode van familiale herontdekking, waarin ik leerde om echt oma te zijn, niet alleen de oppas van dienst. Mijn kinderen veranderden ook hun manier van omgaan met mij. Rick begon me meer bij zijn zakelijke beslissingen te betrekken en vroeg om mijn mening over investeringen en toekomstige plannen. Marieke kwam me regelmatig bezoeken, niet alleen wanneer ze iets nodig had, maar gewoon om te praten en tijd samen door te brengen. Carlos en Miguel introduceerden een verplichte zondagsbrunch, waar de hele familie bijeenkwam om bij te praten. Maar met Els transformeerde mijn relatie het meest diepgaand. Ze was niet langer alleen de vrouw van mijn zoon, maar werd mijn vertrouwelinge, mijn metgezellin, mijn ware dochter in hart en nieren. Ik leerde met haar niet alleen de teken op de boerderij te delen, maar ook mijn zorgen, mijn angsten, mijn nog niet gerealiseerde dromen. Tijdens een van die intieme gesprekken stelde Els mij een vraag die mijn perspectief op alles veranderde. Moeder, als u terug in de tijd kon gaan, wat zou u dan anders doen? Het antwoord kwam onmiddellijk. Ik zou eerder om hulp hebben gevraagd. Ik zou hebben toegestaan om verzorgd te worden. Ik zou hebben toegestaan dat mensen me volledig lief hadden, inclusief mijn zwakheden. Toen begreep ik de belangrijkste les van deze hele ervaring. Ware kracht is niet nooit iemand nodig hebben, maar weten wanneer je iemand nodig hebt en de moed hebben om hulp te vragen. Gedurende tientallen jaren verwarde ik onafhankelijkheid met isolement, kracht met hardheid, voor anderen zorgen met mezelf verwaarlozen. Els leerde me dat er een andere manier is om sterk te zijn. Een kracht die kwetsbaarheid omvat, die zorg accepteert, die toestaat dat liefde in beide richtingen stroomt. Ze toonde me dat een vrouw juist krachtig kan zijn, omdat ze weet wanneer ze steun nodig heeft, niet ondanks dat. De transformatie was niet alleen de mijne, maar die van de hele familie. Mijn kinderen leerden me te zien als een compleet persoon, niet alleen als de onkwetsbare moeder die altijd aanwezig was. Ze ontdekten dat ik ook gevoelens, angsten, behoeftes had en dat voor me zorgen een privilege was, geen last.
Vandaag, bijna een jaar na die schrik in het ziekenhuis, kan ik zeggen dat mijn leven een kwaliteit heeft gekregen die ik niet wist dat mogelijk was. Niet alleen omdat mijn hart beter functioneert, maar omdat ik heb geleerd om op een voller, meer verbonden, meer menselijke manier te leven. Ik zorg nog steeds voor de boerderij. Ik help nog steeds met de kleinkinderen. Ik ben nog steeds het matriarch van de familie. Maar nu doe ik dit allemaal wetende dat ik ook verzorgd word, dat ik ook bemind word, dat ik ook aandacht en genegenheid verdien. Els gaf mij het grootste geschenk dat iemand een ander kan geven. Ze gaf me mijn menselijkheid terug. De boerderij blijft productief, maar Els is nu mijn officiële partner in alles. We planten samen, verzorgen samen de dieren, nemen samen belangrijke beslissingen. Ze heeft een lichtheid gebracht in de zware routine die ik al zoveel jaren alleen droeg. En het mooiste, ze doet dit allemaal met oprechte vreugde, niet uit plicht. Mijn kleinkinderen profiteren ook van deze transformatie. Nu ik niet meer voortdurend overbelast en gestrest ben, kan ik de oma zijn die ze verdienen, aanwezig, liefdevol, beschikbaar om te spelen en te praten. Els heeft me geleerd dat goed voor mezelf zorgen mij een beter mens maakt voor iedereen om me heen. Regelmatige doktersbezoeken zijn onderdeel van mijn routine geworden en Els gaat altijd met me mee. Dokter De Vries is onder de indruk van mijn vooruitgang en wijst altijd op het belang van familiair steun in het herstelproces. Jullie zijn een voorbeeld van hoe liefde letterlijk genezend kan zijn, zegt hij vaak. Tijdens een van die consulten vertelde dokter De Vries me iets wat me diep raakte. Mevrouw de Graaf, toen uw schoondochter voor het eerst bij me kwam, huilde ze in mijn spreekkamer. Ze zei dat ze niet meer wist wat ze moest doen om u te overtuigen, om voor uzelf te zorgen, dat ze bang was u te verliezen. Deze onthulling deed me de liefde van Els voor me nog dieper begrijpen. Ik heb ook geleerd om mijn liefde voor haar te tonen op manieren die ik vroeger niet kende. Kleine gebaren, zoals haar lievelingsgerecht klaarmaken, haar complimenteren, vragen naar haar dromen en ambities. Ik ontdekte dat ze altijd al twee architecture wild studeren, en nu moedig ik haar aan om een cursus in de stad te volgen. De boerderij kan je laboratorium zijn, zei ik tegen haar, en ik zag haar ook in stralen van vreugde. De relatie met mijn andere kinderen is ook op verrassende wijze geëvolueerd. Rick heeft me opgenomen als minderheidsaandeelhouder in een van zijn bedrijven, zeggende dat hij mijn visie op kansen altijd heeft bewonderd. Marieke begon mij om advies te vragen over de opvoeding van haar kinderen, eindelijk mijn ervaring en wijsheid erkennend. Carlos en Miguel zijn meer aanwezig, meer attent, meer liefdevol geworden, maar de grootste transformatie vond bij mijzelf plaats. Ik heb geleerd om nee te zeggen, wanneer nodig, om hulp te vragen, wanneer ik het nodig heb, om beperkingen te accepteren zonder me minderwaardig te voelen. Ik ontdekte dat ik sterk en kwetsbaar tegelijk kan zijn, dat ik voor anderen kan zorgen en ook verzorgd kan worden. Op een avond, zittend op het terras van de boerderij naast Els, terwijl we keken hoe de zonsondergang de lucht in oranje en roze schilderde, deed ik een reflectie die mijn hele reis samenvatte. De fysieke dood, die naderde met mijn hartziekte, en de emotionele dood, die al jaren bezig was met mijn isolement en hardheid. Ze pakte mijn hand vast, zoals ze altijd deed op belangrijke momenten, en antwoordde: Moeder, u heeft mij ook gered. U heeft me geleerd wat echte kracht is. U heeft me laten zien hoe een vrouw tegelijk een krijger en vriendelijk kan zijn. U bent mijn voorbeeld in het leven. Op dat moment, onder de sterrenhemel van de boerderij, begreep ik dat onze relatie iets heiligs was geworden. Het was niet langer schoondochter en schoonmoeder, maar twee vrouwen die elkaar kozen als familie van het hart, twee zielen die elkaar vonden en besloten samen te lopen, voor elkaar zorgend met de tederheid en kracht die alleen ware liefde kan bieden. Vandaag, als ik terugkijk, zie ik dat bijna doodgaan paradoxaal genoeg was, wat me leerde echt te leven. Het hart dat bijna stilviel, klopt nu met meer doel, meer dankbaarheid, meer liefde, en dat allemaal dankzij een vrouw die weigerde om mij op te geven, zelfs toen ik mezelf opgaf. Els heeft me geleerd dat liefde soms dringend, vastberaden, zelfs ongemakkelijk moet zijn, dat echt voor iemand zorgen moeilijke beslissingen en moedige acties kan vereisen. Ze heeft me laten zien dat bemind worden geen luxe is, maar een fundamentele menselijke behoefte, en dat die liefde accepteren een daad van wijsheid en nederigheid is.
De diepste les die ik uit deze ervaring trek, is dat het nooit te laat is om je te transformeren, om nieuwe manieren te leren om lief te hebben en bemind te worden, om aspecten van onszelf te ontdekken die we verborgen hielden. Mijn hart dat bijna stilviel door verwaarlozing en isolement, weer klinkt nu met een nieuwe melodie, de melodie van dankbaarheid, van oprechte menselijke connectie en van liefde die zichzelf kwetsbaar durft te tonen. En zo tussen regelmatige hartslagen en oprechte glimlachen, zet ik mijn race voort nastels, wetende dat het grootste wonder niet was dat mijn hart weer normaal begon te functioneren, maar dat ik eindelijk heb geleerd om toe te laten dat het werd geraakt door de onvoorwaardelijke liefde van iemand die echt om me geeft. Want uiteindelijk is dat wat ons in leven houdt, niet alleen de hartslagen, maar de banden die we smeden met degenen die ervoor kiezen om naast ons te blijven. Vooral in de momenten dat we het meest behoefte hebben aan zorg en liefde.